was een mooie dag voor een spannend avontuur in de grote stad. Brum, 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 de vrolijk over de stoep. En wat denk je dat hij zag? Een jongen in een rolstoel. Hij reed zo hard hij kon. We doen een wedstrijd, zei hij tegen Brum. Kom op, Brum. Kom op. Brum vond het superspannend. Kom op, Brum. Het was leuk om te racen. En het bracht Brum op een idee. Waar denk je dat ze naartoe gingen? Naar een echte skelterracebaan. De kinderen deden hun best om zo hard mogelijk te rijden. De jongen wilde niets liever dan meedoen. En wat denk je dat er gebeurde? De baas van de racebaan vertelde dat één van de kinderen niet was komen opdagen. Dus één skelter wachtte nog op een bestuurder. Potjan Bumpus nog aan toe, zei Brum. Ik weet wel iemand. Brum denkt dat jij wel zou willen racen, zei de man. Vooruit, zei Brum. Hij zal eens zien hoe hard wij kunnen. De man van de racebaan was verbaasd. Ze waren echt supersnel. De jongen kon gelijk meedoen met de grote race. Attentie, attentie, alle deelnemers, laatste controle, attentie. Iedereen was druk bezig zich klaar te maken voor de grote race. De jongen was erg opgewonden en ook een beetje zenuwachtig. Maak je niet druk, zei Brum. Ik weet dat je het kan. Succes! En nu, dames en heren, het moment waar wij allemaal op gewacht hebben. De grote race. Wie wordt de nieuwe kampioen? En daar gingen ze.
haalde de andere in. Hij ging sneller en sneller. Hij was aan het winnen. In de laatste ronde reed hij vooraan. De geblokte vlag ging omhoog. En ja, hij had gewonnen. Ik wist dat je het kon, zei Brum. Wat een feest. De jongen kreeg luid applaus. Brum, zijn vriend, was de kampioen. Maar waar was Brum? Kom op, Brum. Bedankt, Brum. En Brum reesde weg. Het was mooi geweest voor vandaag. Tevreden reed hij naar huis.